trots op dat jullie er zijn. Maar de organisatie... Wethouder Jan Nonen opende samen met voorzitter Twan Klaassen Smaak zit tussen je oren. In samenwerking tussen horeca en de agrarische sector in de gemeente Venray. In 4 dagen wil de organisatie bewustwording over voedsel creëren. Om de consument en de kinderen, want als je de kinderen hebt, heb je de jeugd, heb je de toekomst. Als we al die mensen, kinderen, consumenten, al die mensen willen we laten zien hoe veilig en goed ons voedsel is en hoeveel goede restaurants dat we hier in Venray hebben. Elke ondernemer heeft zijn eigen motivatie om aan dit evenement deel te nemen. Zo ook Pascal Brons. Allereerst het evenement, het geweldige evenement. Het werken met plaatselijke producten, het samenwerken met collega's. Het is niet alleen het werken, de gezelligheid, ja, het hele totaalplaatje, de voorbereidingen er naartoe en het afronden ervan. Voor de horecaondernemer of cateraar is het interessant om tijdens dit evenement te laten zien wat Venray op dit gebied te bieden heeft. Nou, voor de horecaondernemers is een geweldig podium op te staan, om te laten zien wat ze kunnen. En om ook Venray op een hoger plan te trekken. We hebben zoveel goede restaurants hier in Venray, dus dat we ook buiten Venray veel bezoekers krijgen naar die restaurants. En voor de agrariërs is het natuurlijk ook een podium om te vertellen over de agrarische sector. Hoe goed we hier in deze buurt zeg maar, voedselveilig of dierwelzijn voedsel maken. Dus de agrariër kan in het weekend vertellen aan de consument en uitleggen hoe dat eigenlijk in werkelijkheid gaat. En op de vrijdag komen er 350 kinderen naar de boer toe en die boer legt uit hoe het product, wat hun produceren, hoe dat werkt, hoe het gemaakt wordt en welke eisen we hier allemaal aan moeten voldoen. Tijdens Smaak zit tussen je oren worden verschillende gerechten die door de samenwerking van horeca en agrarische sector tot stand zijn gekomen, geserveerd aan de aanwezige gasten. In principe maken wij de gerechten, daar gebruiken we de producten van de agrariërs bij. Die worden in de gerechten meegenomen. Dus, en daar maken wij een gerecht mee. Dus, De muzikale jus werd op Smaak gebracht door Big Band Flavor. Wat betekent dat voor jullie om op zo'n evenement aanwezig te zijn? Ja, dat betekent voor ons best wel wat. Ik denk Smaak tussen je oren, muziek, mooi evenement en er hoort natuurlijk ook wat muziek bij. Dus ja, we zijn met een band van 22 en ik denk dat wij hier heel goed passen met allerlei soorten muziek die we hebben. Van Latin, rock, pop, funk. Kunnen wij een gevarieerd programma hier neerzetten, denk ik. Smaak zit tussen je oren is dit weekend nog te bezoeken op het Schouwburgplein.